Van Kurt Peerke van... Peerke van Boekwijdstro, kent u die? Ja. U kent toch hier Peerke van Boekwijdstro, die kent u toch? De oude... Het is een historische figuur uit het Waverse. Een wonderdokter. Een wonderdokter die allerlei middeltjes wist om mensen te genezen op allerlei manieren. Maar dat was in de jaren stilletjes, in de 19e eeuw. Ja, 19e eeuw. Peerke van Boekwijdstro, die heeft ooit gezocht naar het levenselixier. Hij vond zelf een aantal middeltjes uit en maakte allerlei siroopjes en zo. En hij was bezig aan het levenselixier. Het elixier om mensen langer te laten leven en misschien in leven te houden. En men zegt dat hij het niet gevonden heeft. Wel nu. Ik kan u vanavond vertellen, Jan, kan je dat verder uitzoeken? Straks beginnen, hè. Wat er precies mee gebeurd heeft, maar ik zal u een hint geven. Ik ben op het spoor, en meer dan op het spoor, eigenlijk had hij het toch gevonden. Maar was er nog niet zeker van. En de formule had hij op een briefje geschreven. En, mag niet te veel verklappen natuurlijk, hè. Maar ik ken iemand en die heeft zo'n briefje en die doet daar proeven mee. En ik ken iemand die zich voor die proeven leent en tot nog toe heeft dat goed resultaat. Ik zal maar zeggen, die iemand die zich leent voor die proeven, dat ben ik dus, hè. Ik heb dus van plan om, dankzij Katelijne Waver, dankzij Peerke van Boekwijdstro, die proefneming voluit te blijven volgen. Ik zal u daar binnen een aantal jaren over mededelen dat het werkelijk succes heeft gehad. Ik nodig u nu al uit, tenminste voor mijn 100ste verjaardag. Misschien ook voor de 125ste, dat weten we wel. Maar ik dank je allemaal hartelijk dat je zo lang hebt willen luisteren en dat ze het zo goed hebt willen meezingen. Dat je zo goed de tekst hebt verzorgd die ik geschreven heb en de beste versregels die ik ooit geschreven heb, zo goed heb gezongen. La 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 la. Het beste liedje dat er bestaat is toch een liedje zonder woorden.